Want het probleem is de pro- en anti-framing. Dat is het hele probleem van het debat. Daar ben ik in het verleden ook vaak in gezogen. Dat doe ik niet meer. Want zo praat je ook niet over andere onderwerpen. Je bent ook niet voor of tegen de gezondheidszorg of tegen de economie of voor de economie. Het is ook idioot om op deze manier over migratie en asiel te praten. Het is er. En wat doe je ermee? Dat is de vraag. En er is op dit moment niet een redelijk narratief over migratie. Want het pro-migratie-narratief overdrijven heel erg dat migratie fantastisch is voor innovatie en diversiteit en tegen de vergrijzing. Het verhaal klopt ook niet. Dus het is zo uitgepolariseerd dat de nuance helemaal weg is. Natuurlijk maken mensen zich zorgen als er op één plek heel veel vluchtelingen aankomen, zoals in dat Italiaanse stadje, of als je inderdaad in Ter Apel woont en er is geen spreidingswet. Er is gebrek aan een genuanceerd debat en er is ook gebrek aan politieke durf om een overtuigender en genuanceerder verhaal over migratie te vertellen.